jongens. Het is weer kerst. De mooiste tijd van het jaar. Op de zomer na, natuurlijk. Ja, en de ervaring leert dat ik met kerst me toch wel enigszins weet te misdragen. Meestal. En dat ligt niet aan mij, natuurlijk. Dat ligt aan het kindeke Jezus en al zijn fratsen. Ja, goed voorbeeld doet goed volgen, maar ja, toch in tegenstelling tot het kindeke Jezus wil ik jullie alvast mijn nederige excuses aanbieden voor wat er eventueel komen gaat. En jullie alvast een heel fijn kerstfeest wensen, omdat ik over een paar uur waarschijnlijk zoveel heb gezopen dat niet meer gaat lukken. Dus bij deze, en hou even in je achterhoofd, doe een beetje normaal, weet je. Hou het gezellig, doe geen dingen die ik ook niet zou doen. Dan wordt dit vast het beste kerstfeest ooit. Vrolijk kerstfeest.